Tijdens het WK veldrijden lopen aankomend weekend veel fans rond van bepaalde wielrenners of gewoon de sport zelf. Een deel daarvan komt uit het buitenland, voornamelijk België, of andere delen van Nederland. Maar vele komen ook gewoon uit onze eigen streek. Zo ook deze wielerfan uit IJsendijke. Frans Kluis, ik ben 42 jaar en ik ben al sinds kind al betrokken bij het wielrennen, wegwielrennen, veldrijden en hand- en spandiensten die verschillende wedstrijden. Frans heeft het niet van een vreemde, want al van jongs af aan komt hij in aanraking met de sport. Zo was zijn vader al betrokken bij verschillende lokale wedstrijden en was hij de voorzitter van een supportersvereniging. Als kind ga je mee omdat je, moeders gaan mee, de kinders gaan mee en lieverlee wordt het dan langzaamaan een beetje opgedrongen, mag ik niet zeggen, maar je weet om het duur niet beter. Als je het als kind in de paplepel meegegeven wordt, dan wordt het uiteindelijk wel een grote passie. Ik heb zelf wel geprobeerd als kind om te fietsen, maar dat was niet zo'n succes. Wat is nou zo leuk aan het wielrennen? Ja, het is gewoon een hele toegankelijke sport om te volgen. En net als het wegwielrennen, je gaat daar langs parcours gaan staan en je kan ze zien passeren in principe. In het veldrijden kan dat ook, maar dan moet je echt wel een plek uitzoeken waarop je ze meerdere keren kan zien. Tijdens het weekend is Frans voorlopig alleen op de zaterdag aanwezig. Als hij het beste plekje gevonden heeft, kan hij zich gaan opmaken voor het aanmoedigen van alle topwielrenners die voorbij komen. Vooral de Nederlanders kunnen veel steun gaan verwachten. Hoewel de fan op zondag waarschijnlijk voor de tv moet zien hoe Mathieu van der Poel gaat proberen zijn 8e wereldtitel te veroveren, neemt dat niets weg van de waardering die hij voor hem heeft. Ja, die plakt op zijn fiets. Ik heb beelden gezien op training in Mallorca. Ik zou 3 keer op mijn bek gelegen en Mathieu die slingert en die blijft op zijn fiets zitten. Het moet volgens Frans gek lopen, willen de Nederlanders zonder succes Hulst gaan verlaten. De vrouwen die hebben sowieso een Nederlandse vrouw net overgewicht. De zondag, het zou heel vreemd moeten zijn mocht Mathieu geen kampioen worden. Maar dat zal van de tegenstand afhangen.